wat dan may iba visual pa dala pag mo sana ni say wat dala ba At paraday. yan mo yan ang ilaw video kita ini bahasa ang noise sa video kuya kusong ada De edit try reeds nou bietjie editing sih. Maar het even zo dat het makkelijk maakt soms. Met name die AI, wat die zet prompt en dan doe ik dat soms. En daarom te makkelijk. ay mo pa ako Zo makkelijk baby. Kan baie goed dit doen. ay kan lahat wat din kanina mensa pa mo Klaar, baie goed ermee. Joh. Zo maak die mensen werk lichter. Nou, die maken die niet lichter. Die mensen, wel, hulle doen amper niet meer die werk. Ja, alles wat jij om te doen. Alles. En je weet, jij is nou zo.